Ja, vrienden, het was weer drukte van belang in de B&B Vol Liefde. Dus we schakelen snel naar Spanje, naar Naveltruitje. Want Naveltruitje, die had een date met ene Ben. En Ben, die ziet er een beetje uit met zo'n hele zwarte baard. Zoals de kapitein van Kuifje. Ja, die Haddock, ja. Dus gaat Naveltruitje, die gaat op pad met Haddock. Nou, en die zitten in een restaurant en daar ontspint zich de werkelijk één van de allermooiste scènes van dit seizoen van de B&B Vol Liefde. Want dat was nou werkelijk het ultieme ongemakkelijk. Ja. Goeie lange stiltes, wegkijken, nog eens een keer zeggen, oh wat zitten we hier gezellig. Vrienden. Het was zo ernstig dat mijn tv begon ervan te zweten. Van het ongemak. Ja. En toen gingen ze dus het restaurant uit. Zeg maar, Haddock en die Naveltruitje. En toen kwam hij, hè, want ja, hij denkt, ja, hoe krijg ik de boel een beetje aan de gang? Ja, moeilijk allemaal. Want dit Naveltruitje, dat is me van een angstaanjagende leegte, vrienden. Dat is gewoon ook met geen pen te beschrijven. Maar die loopt daar buiten en die doet dan iets lolligs met een magneetje. Ja, dan moet je een beetje bij elkaar gaan staan met je voetjes en je handjes. En dan trek ik je een beetje dichterbij. En hoop! Daar was Naveltruitje helemaal in de stress gelijk. Ja, je mag niet te dichtbij komen bij Naveltruitje. Nee, die denkt dat daten alleen maar op hele grote afstand moet. Dus, ik bedoel, mag niet. Niet aanraken liever en nergens komen. Alsof hij een hele enge virus onder de leden had. Die arme Haddock. En die goed. Nou ja, uiteindelijk resulteerde dat natuurlijk in het vertrek van Haddock. En er kwam dus een nieuwe. Ene Sven, die noem ik nu eventjes Kramer voor het gemak. En die Kramer, die kwam met de zin der zinnen. Ja, bij Naveltruitje. En toen en naartoe. Hoep. Ben ik even een tijdje aan de beademing gegaan, beste vrienden. Want hij zei, ja, ik zoek eigenlijk diepgang bij Naveltruitje. Ja, vrienden. Nou, die heeft echt de diepgang van een surfplank, hoor. Ja, we schakelen snel door, vrienden, naar Bril op Hoofd. Want wat gebeurt daar allemaal? Die was in één keer, vond hij dat meisje leuk uit Friesland. Die noem ik even Friese Vlag. En Friese Vlag, dat ging dus allemaal leuk. Nou, dat dacht hij tenminste. En hij zegt tegen haar, nou weet je wat? Wij gaan vanavond gezellig uit eten. Nou, en, ja, want zij denken allemaal dat het daar zo'n verschrikkelijk warm bad is. Weet je wel. Nou, ik denk dat Friese Vlag het bad iets te warm werd allemaal. Hot tubje. Dus die zegt gelijk, nou, ik heb goed nieuws voor je. Ik ga naar huis. Hoppakee. En weg was ze. Ja, en toen. Groot. Oh man, nou. Het kwam met stralen naar beneden weer. En maar weer huilen en janken elke keer als daar een meisje weggaat. En dan het leuke is dat die onvermijdelijke ouders, want die lopen constant maar rond. Zo de bieten dus op. En die. Ja, en die ouders die zijn elke keer nog meer teleurgesteld en meer verbaasd dan Bril op Hoofd zelf. Nou, schakelen wij snel door naar Retteketet. Vrienden, ik heb al eerder gezegd, Retteketet is niet zo leuk als het lijkt. Nee. Je denkt het, hè. Je denkt, in het begin denk je, oh, leuke, dat is misschien wel een leuke vrouw en zo. Nee. Is niet zo. Het is niet zo. En die mannen die komen daar ook heel voorzichtig achter. Ja, want die Bassie, ja, die doet gewoon verder zijn best. Maar die is kansloos. Want ja, die is niet kakineus genoeg. A en B, hij spreekt geen Frans. Dus Bassie kan het schudden. Dus die gaat dan tegen haar beginnen. Ja, wat moet ik dan doen om je aandacht te trekken? Nou ja, dat is natuurlijk gelopen koers. Maar wat gebeurt er nu? Kakineus, die zit zich nu voorzichtig te storen. Nou, niet voorzichtig. Die begint zich een beetje te storen. Aan Retteketet. Ja, ja. En dat heb ik aanzien komen, vrienden. Ja, daar kon je op wachten.
kakkieneus, die komt er nu ook achter dat zij af en toe door de dag op een bezempje zit. Ja. En dat is heel vervelend. Want je ziet het ook als ze dan weggaan met zo'n groep. Ze loopt er maar te commanderen en te sturen. En je moet dit doen en je moet zus doen en je moet zo doen. En daar heeft die kakkieneus natuurlijk helemaal geen zin in. Die zit natuurlijk niet te wachten op zo'n strenge juf van de lagere school. Want dat is het gewoon. Ze is gewoon een hele narige reisleidster. Dat is wat ze is, retiketet. Ja, daar heeft kakkieneus het buikje helemaal van vol. Vooral als ze dan ook nog de zus inschakelt. Want dan gaat die zus, die gaat hem een beetje de les lezen in die auto. Heb je dat gezien? Nou, die zat zich daar op te winden. En die dacht, ik ben daar helemaal klaar mee. Dus wat blijkt, ja, en dat maakt het juist zo lollig, dat OSM ons soort mensen, ja, ho, die kunnen onderling, kunnen die ook dus een beetje, ja, goed vervelend tegen elkaar doen. Ja, en dat zijn wij nu getuigen van. Ja, en dat vinden wij bijzonder leuk. Ja, dat vinden wij heel erg leuk zelfs. Ja, ga daarmee door, OSM. Geweldig hoor. Ja, nou, één ding is zeker. Die retiketet, die straat straks gewoon met lege handen.